En we staan hier met Anita, niet oorspronkelijk Panningse, maar wel al een fenomeen in de Panningse muziekwereld, of de Helderse muziekwereld. Toch? Weet ik niet hoor. Ja. Dat weet ik niet. Ja, en je kalt wel Hollands, maar je kent plat, hè? Ik ken hartstikke platkallen. Ja, precies. Broten. De brood, ik kal, geen brood, dat maakt niet allemaal uit. Maakt niet uit. Maar je hebt al meerdere liedjes geschreven hier in Panningen, toch? Ja. Dit jaar voor 2 mensen. Voor een groep Kak. Maar die hebben niet metgedaan door omstandigheden. En voor Ginnesteek. En werd je gevraagd voor liedjes of bedenk je een liedje en bedenk je daarna een artiest erbij? Nou, in dit geval ben ik gevraagd door Lars. Of ik mij wil werken. En ik zeg, als ik kan helpen, doe ik dat geer. Ja. En Grub en Weerte, heb je me juist verteld, ook al liedjes gemaakt. Hoe komt dat vanaf? Want je zit oorspronkelijk uit Groningen. Ja, ik ben geboren Groningse. Maar wie ik 13 was, ben ik met mijn ouders verplicht naar Wiert moeten gaan. Daar had je mijn ouders een café en een frituren. En daar ben ik eigenlijk groot geworden. En met de opening van het café, zeg maar, kwam daar een hele rits mensen binnen met hoeden en veren en veel tamtam. Dat waren de Verkuscup van Kientje. Had je dat toen? Ja. En wie ik dat allemaal zoog en huurde, word ik verkocht. Dit is carnaval, dat wil ik ook. Ja, en En vanaf die dag ben ik dus carnavalist. ja, dat is goed gelukt, moet ik zeggen. Heel goed gelukt. Ja. En de pap en de mam dachten, wat deed ze nu? Of? Nee, die vond je prachtig. Ja, zeker. En nu zit je via het omzwervingen en Panningen terechtgekomen. Ja. Daar zit je liedjes gaan maken. En het laatste liedje wat je hebt, moet je me even helpen met de titel. Wie heet het laatste liedje? Wat je... Van mich, Ja. de knatsknettergekke kwante tante. Nou, dat wordt een hele goede backbreaker. Juist. Nou, ik vond dat een prachtige zin. Dat bekt lekker. En die knatsknettergekke kwante tante, die staat neven mij. Ja, ja. Echt. We zijn hier 1,5 jaar geleden komen wonen. En de eerste vastelavond die ik mij maakte, dat was hier beneden, hier bij Martijn, Tines. En dat was het Pluzebal. En daar kwam die tante met nog veel andere tantes en heel veel muziek. En daar stonden wij van te kijken wie Jonas dat was. En die was door kaartjes uit aan het delen. En toen zag ik, zeg dame, kreeg ik ook zo'n kaartje? Nee, zei ze toen, dat kregen alleen de artiesten. Oh, zag ik, artiesten? Maar ik ben ook artiest, want ik kan ook zingen. Er zat toen een orkestje, die had een heel leuk liedje, wat ik toevallig ook ken. En hoe ik een Limburgse tekst op had geschreven voor een jong in Zwartbroek, die door mij heeft gewonnen, nota bene. En ik zag tegen Kees, gooi je dat eens even printen boven en dan kon je terug met die tekst, want die weet ik niet meer precies. En dan gewoon ik dat podium op en dan zing ik en dan kreeg ik ook zo'n kaart. En kijk, dit is hem. Ze heeft hem nog Ik steeds. heb hem nog steeds. Dus, Harte 7. nou, en dat moet toch een eer zijn dat het A was het liefde op eerste gezicht. Zeker. En ten tweede, tenminste, ik kan niet zeggen dat ooit iemand ook maar een gedicht voor me geschreven heeft, laat staan een liedje. Dus dat hebben ze toch goed voor elkaar gekregen. Ja, ik voel me heel vereerd. Dankjewel. Ik voel me super vereerd. De eerste keer zei ze dat een beetje tussen neus en lip. Ik denk, ik zal dat wel fout verstaan hebben. Dat ken ik niet. En toen zei ze, jawel, dat meen ik. Ik denk, oh, wat leuk. Ja, echt superleuk. Dus dit jaar staat ze achter stralen op Oostpluzebal. Vastelovend zondag, hey Bettines, hey Boete. En best ik dan ook het achtergronddanseresje of steeds gewoon te stralen in het publiek? Daar moeten we nog even overleggen. Maar ik stond in ieder geval te stralen, ja. Als ik hem zeker het podium op als tante. Ja, ik denk dat het andersom kan zijn, dat ik meer haar tante kan zijn. Maar het liedje giet geïnspireerd op haar over een tante. Ja. En hoe heb je, zeg maar, door je eigen liedje nog te zingen al een kaart gekregen? Wat heb je dan nu gekregen? Wat ik nu heb gekregen, Of moet je nog het krijgen? een vorm van vriendschap. Ja. En dat is zeker heel veel waard. En vooral met vastelovend gaan we samen dansen. Hoppatee. Ja, ik zou zeggen, geniet van het Pluzebal, geniet van de eer die ze van je krijgt en geniet van de vastelovend. En hartelijk bedankt dat je even wilt komen. Geer gedaan. Dankjewel.
was 11 deuren. Een stapel gek op rood-geel-groene kleuren. Ze speurt op het doedelzak en drinkt whisky puur. Met tante beleeft ze een knetterend avontuur. Knatsch, knettergek, want de tante. Op ieder fiche is ze vaste klant. En zie je ze, dan komt maar aan de kant. Voor die knatsch, knettergekke kwam de tante. Uit de fles en hinkt aan de lamp. Of dansje op het tovel, maar dat is geen ramp. Ze rukt dan door de zaal, het ligt vast aan het weer. Maar 3 dagen lang is deze tante door het dolle heer. Knatsch, knettergek, want de tante. Op ieder fiche is ze vaste klant. En zie je ze, dan komt maar aan de kant. Knettergekke kwam de tante. Geen mens houdt het tegen of kriegt het stil. Ze duidt toch gewoon wat ze zelf wil. Knatsch, knatsch, gekker dan een deur met tante. Geeft het leven kleur. Knatsch, knettergekke kwam de tante.